Goedemorgen. Goedemorgen. Welkom bij ontmoeting De Garage, of in ieder geval bij De Garage. Ja. En wij lopen door naar de ontmoeting van De Nou, Garage. ik kijk er naar uit. Ja, Dank u wel. Goedemorgen, welkom. Goedemiddag, dames en heren. Wij zijn hier op een bijzondere plaats. We zijn hier in het kader van de Hoede en de Rand. Zoals u weet is mijn naam Benno Kroeze. En wat is uw naam? Mijn naam is Karen Venbruks. Ja? Ik ben de procesbegeleider van ontmoeting De Garage. En wat is procesbegeleider? Ik ben degene die hier alles coördineert en regelt, samen met een heleboel andere mensen. Want alleen kan ik natuurlijk helemaal niks. Hè. Nou ja, in ieder geval, ik heb een stagiaire, ik heb vrijwilligers. Er zijn mensen van het SBD-team betrokken. Er zijn case managers betrokken bij de ontmoeting. Dus we hebben een heel groot team om hier een hele mooie ontmoeting op deze plek te organiseren. Ja, want deze plek, dat is de garage. Wat is dat? Is dat een garage geweest? Ja, dit is de garage en dit was vroeger inderdaad echt letterlijk een garage, een autogarage. Vandaar ook de naam natuurlijk De Garage. Dit was vroeger op het rood. Als ik het goed heb, was het een Ford garage. Dat hebt u goed, ja. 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 En wat ik me eigenlijk afvraag, ik hoor in de volksmond vaak Alzheimer en dementie. Wat is het verschil, mevrouw? Dementie is eigenlijk een verzamelnaam waaronder heel veel ziektebeelden vallen. Onder andere Alzheimer, maar ook bijvoorbeeld Parkinson. En er zijn heel veel verschillende soorten dementie. En wordt daar duidelijk verschil in gemaakt? Of? In principe, hoe bedoelt u? Want in principe merk je natuurlijk niet van, oh jij hebt Alzheimer of oh jij hebt... het is gewoon er vallen heel veel, volgens mij 60, 70 ziektebeelden onder dementie. Oh zo, en Alzheimer is er één van? Ja, Alzheimer is er één van. Ja. Nou is het mij duidelijker, dank u wel. En wat voor activiteiten hebt u hier allemaal? Bij de ontmoeting, het is een ontmoetingsplek. Dus het ontmoeten van de mensen staat eigenlijk bovenaan. We faciliteren hier dus iets waar we mensen de gelegenheid geven om bij elkaar te komen, om samen bijvoorbeeld in gesprek te gaan. Maar we doen inderdaad ook extra activiteiten om mensen te prikkelen, om bezig te zijn, om erachter te komen van dit gaat eigenlijk nog allemaal prima. En misschien zelfs van god, dit vind ik zo leuk, ik ga op zoek binnen Roermond. Dat proberen we dan ook weer hun in te helpen, om bijvoorbeeld die hobby toch nog uit te oefenen. En welke hobby's denkt u dan, mevrouw? Nou, we werken bijvoorbeeld samen met Stichting Bewegen, wat voortgekomen is uit de City Swim van afgelopen jaar. Allerlei soorten beweging. Dus of je het nu hebt over zwemmen, maar alle soorten sporten, dat was ik even aan het zoeken. Waar mensen dus toch nog aan deel kunnen nemen, ondanks dat ze dementie hebben. Dat wordt dan ook weer extra begeleid. Daar wordt zelfs, als er extra vervoer voor nodig is, wordt dat geregeld. En dat doet Stichting Samen Bewegen. Hebt u budget van de gemeente? Ja, we worden gesubsidieerd door de gemeente. En daar kunnen we dus een heel mooi programma van aanbieden. Hoeveel bezoekers en hoe vaak bent u hier open? We zijn begonnen op 1 ochtend, toen was het ook nog de ontmoetingsochtend. Maar we hebben nu, omdat er zoveel animo is, hebben we een tweede dag erbij gekregen. En we zitten nu op de woensdagochtend van 10 tot 12 uur. En op de vrijdagmiddag van 3:30 tot 3:30. Maar staat u ook nog open voor nieuwe mensen, cliënten? Ja, iedereen is hier welkom. Als dat je inderdaad behoefte hebt om hier samen het gesprek aan te gaan, om elkaar te ontmoeten, dan kunnen mensen hier gewoon binnenlopen. Je hoeft je niet aan te melden, je hoeft je ook niet af te melden. Ik begreep dat er wel eens een grappige samenkomst van omstandigheden is met jassen, hè? Ja, nou ja, goed. Bij dementie hoort natuurlijk ook wat vergeetachtigheid. En het is vaak wel dat we goed op moeten letten hoe mensen binnenkomen.
Want het wordt wel eens, omdat hier staat een kapstok, aan die kant staat een kapstok. En dan weten mensen vaak niet meer waar de jas hangt en soms ook niet meer welke jas dat ze aan hadden. En dan is het voor ons wel handig om even te weten van dat die blauwe jas bij die meneer of die mevrouw hoort. Ik begreep dat u ook wel eens zei van welke jas was het ook alweer en dat ze u confronteerde met... Ja, nou ja, ik vind het heel belangrijk om met humor te werken. Dus af en toe als ik mijn praatje hou, dan moet ik inderdaad ook wel eens bekennen. En dan zeg ik wel eens van, nou ja goed, dat ben ik even vergeten. En dan krijg ik wel eens de opmerking van de bezoekers, oh dan ben je hier wel op de goede plek. Wat is uw naam? Ellie Klapdoor. En u bent een vaste bezoeker en een mantelbezorger, hè? Ja. Kunt u zeggen wat dat inhoudt? De garage hier is gewoon als bezoeker is een thuiskomst. Ja? Ja. Dat klinkt heel positief. Kunt Ja. u dat wat toelichten? Nou, het is voor ons gewoon, als mantelzorgers kun je met elkaar praten. Je hoeft maar 2 woorden te zeggen en ze begrijpen waar je het over hebt. Want het heeft wel heel veel impact op je leven als je mantelzorger bent. En ja, het is gewoon onze vaste woensdagmorgen hier. Nee, u kijkt er naar uit. Ja. U zegt het heeft veel impact. Ik kan me er iets bij voorstellen, maar kunt u daar wat voorbeelden van geven? Welke impact het op uw leven heeft? Nou, ik heb een hele vrolijke en initiatieve man leren kennen in Frankrijk. In Frankrijk zelfs? Ja. Leuk. Ik woonde in het noorden, hij in het zuiden. Dus, maar in elk geval, dat was een leuke man. Ja, is. Was. Maar het is er niet meer. Nee? Ik heb niet mijn man meer die ik toen had. Je ziet hem langzaamaan helemaal afzakken. Dus je hebt al afscheid genomen van je man. Hoe is dat voor u, mevrouw? Want dat klinkt Verdrietig. dan... Ja. Maar je probeert wel het beste ervan te maken. Bent u bang voor de toekomst? Nee. Ik heb een aantal jaren na mijn scheiding heb ik alleen gewoond, dus ik weet dat ik me alleen red. Mm. En we hebben alles geregeld voor hem. Hij heeft zelfs een opvang in een tehuis voor zelf geregeld. Zo. Heeft het uitgezocht, hij gaat weer terug naar zijn roots. Voor mij is het eigenlijk veel moeilijker, want dan moet ik naar het zuiden van Limburg op bezoek. Want ik blijf hier in Roermond. Maar hij voelt zich daar thuis en daar gaat het om. Ja, dat is heel belangrijk. Ja. En u gaat niet terug naar het noorden? Nou, zolang mijn man nog leeft, niet. En daarna zou ik het niet weten. Wat is uw naam? Jan Meijers. En meneer Meijers, waarom bent u hier? Ik heb een vorm van vasculaire dementie. En dat vind ik leuk voor andere mensen hier te brengen. Hoe merkt u dat u last hebt van dementie? Dat het niet meer zo snel allemaal gaat. En ook moeilijk uit de woorden kan komen. Maar wat fijn dat u daar zo openlijk over kunt praten. Ja. Hoe ziet u uw toekomst? Nou, ik kijk nog altijd positief naar de toekomst. En niet van het gaat niet, dat kan ik niet, dat heb ik niet. Nee, dat is heel fijn. En u vindt het leuk om wekelijks naar de garage te komen, hè? Ik kom wekelijks langs naar de garage en ik ga ook 3 dagen in de week ga ik naar de dagbesteding. En dat vindt u net zo leuk als de garage, of zo? Jazeker. Wilt u nog een tip geven aan mensen die in dezelfde situatie zijn als u? Ja, tip wel, maar voor iedereen is dat verschillend eigenlijk. Hè. Ja, ik kan wel zeggen een tip. Ja, ik probeer positief te kijken en niet wat negatief. Ja. Want dan heb je ze zelf mee. Hè. Ja, en ik vind het ook heel knap hoe openlijk u erover praat. Dus u hebt het al een beetje verwerkt of zo? Ja, verwerken wel, ja. Ja. Ja, maar het wordt steeds minder allemaal. Zo stiltjes aan wordt het steeds minder. Hè. Ja, dat lijkt me niet makkelijk. Ja, je leert ermee te leven eigenlijk. Hè. Kunt u zich eens voorstellen? Ik ben Boeker Peters. Ik ben case manager hulp bij dementie in team Roermond en Zwalmen. En ik kom altijd vanuit mijn rol als case manager hier bij de open inloop van de garage. En wat houdt case manager in, meneer? Wij zijn eigenlijk een soort vraagbaken voor de mensen met dementie en de mensen daaromheen. Wij worden betrokken vanaf het begin van een niet-pluisgevoel of een diagnosestelling al.
En wij bewandelen eigenlijk met de mensen samen het hele pad tot aan of overlijden of opname. Over wat er allemaal op hun afkomt, wat er nodig is voor zorg. En om te kijken dat we zo fijn mogelijk thuis kunnen blijven wonen voor een zo lang mogelijke tijd. U doet ook aan het thuisbezoeken? Ja, wij gaan gemiddeld 1 keer per paar maanden op huisbezoek. En het ligt natuurlijk een beetje aan de behoeften van de mensen. Is het vaker nodig, dan komen we vaker. En kan het over een langere periode, dan komen we bijvoorbeeld maar 1 keer in het half jaar. Dat komt ook wel eens voor. Hoe verdrietig is het voor u om mensen langzaam te zien afglijden? Dat is natuurlijk ontzettend verdrietig. Je ziet natuurlijk de mensen over een hele periode, waarin dat je natuurlijk die achteruitgang ook heel goed samen ziet. En dat zijn natuurlijk eigenlijk alleen maar hele treurige gevallen. En u gaat op het einde ook naar de uitvaart? Of? Nee. Nee, u houdt het professioneel? Ja, en ik denk dat dat niet per se over professionaliteit gaat, maar het is voor ons natuurlijk, we hebben op een fulltime basis 55 mensen in de caseload. En dat is natuurlijk iets wat wij ook gewoon niet kunnen bieden. Als wij zo vaak naar een uitvaart moeten, daar gaat gewoon ook natuurlijk heel veel tijd in zitten. Nee, tuurlijk. En ziet u nog een bepaalde ontwikkeling in behandeling of in benadering? Nou ja, de ontwikkeling die natuurlijk de laatste jaren gewoon heel erg gaande is dat mensen steeds langer thuis moeten blijven. En dat maakt natuurlijk dat de situaties thuis vaak heel veel complexer worden. En daar komt steeds meer gedrag ook kijken. Dus daar is het steeds meer zoeken naar een creatieve manier om te zorgen dat die thuissituatie zo lang mogelijk goed kan gaan. En krijgt u onverwachts uit de thuissituatie telefoontjes van spring bij of hoe gaat dat? Ja, toevallig vanochtend nog telefoontjes gehad ook over waar de situatie plots ineens verandert. En daar moeten we dan inderdaad inspringen. En dan plannen we natuurlijk op kortere termijn weer een ander huisbezoek. Of zijn we op de achtergrond bezig om zaken voor elkaar te gaan krijgen. Ik ben Sascha Diels, ik ben student op Gildeopleidingen van Sociaal Werk. En ik doe hier digitalisering. En wat houdt dat in? Ik help de mensen die hier komen met hun vragen over een digitale apparaat en over waar zij hulp mee nodig hebben. En sommige mensen hebben gewoon even een praatje nodig. Ja, en vind je het leuk om te doen? Heel leuk. Komen er ook nog nieuwe dingen op je af dat je niet had verwacht? Kun je een voorbeeld geven? Bijvoorbeeld, het laat de ouderen eens te helpen met de kloof tussen jong en oud dichten, aangezien daar gewoon een grote kloof is. Nou, dat klinkt goed. Ja. Heel goed. En hoe lang blijf je hier nog? Ik doe dit tot aan het eind van het jaar. En dan volgend jaar komen er weer nieuwe mensen in onze plaats. Ja. Maar zou je in de toekomst ook met ouderen willen werken of een bedrijfje? Ik werk nu al met ouderen. Ja, hier natuurlijk. Ja, en als bijbaantje in het bejaardentehuis. Maar later lijkt het me ook leuk om nog wel met ouderen te werken. Ik ben Vienna Allers. Ik ben ook een student bij Sociaal Werk, Gildeopleidingen. En ik doe hier ook digitalisering. En wat houdt dat in? Digitalisering is vooral ouderen helpen, omdat de technologie natuurlijk te snel gaat en de oudjes iets minder snel. En we helpen gewoon met simpele vragen over een Facebook, over een telefoon die opeens niet werkt. We doen alles. En zijn de ouderen onder de indruk van jouw kennis? Best wel, terwijl het is eigenlijk echt hele simpele kennis, omdat wij zijn ermee opgegroeid. En voor de ouderen komt het gewoon opeens, is het er opeens, dus ja. Ja. En ik heb ook vaker de vraag gekregen van, krijgen jullie hier les van, hoe de telefoon werkt? Maar ja, nee, we zijn ermee opgegroeid. Ja, dat is jouw voordeel. Ja, klopt. Ik herken dat wel, want ik ben er ook niet mee opgegroeid. Ik ben ook al iets ouder. Mm. En wat doe je de hele dag hier? Soms hebben we meer vragen dan andere dagen. Maar als we geen vragen hebben, dan spelen we een spelletje met ze. Of helpen we onze begeleider helpen met, weet ik veel, iets opruimen of zo. Ga je ook wel eens naar de ouderen thuis? Nee, dat mogen wij niet doen. We mogen niet maar hoe thuis. moet iemand op afstand dan zijn computer... Meestal nemen ze die dan mee. Oh. En anders vragen ze het gewoon en dan proberen ze het thuis wel uit. En dan maken we een stappenlijstje of zo met ze. Ik heb wel een goed beeld. Is er nog iets onderbelicht gebleven wat je wil vertellen over hier? Dat dit niet de enige locatie is. We hebben meerdere locaties. In, als ik het goed zeg, Melek, in Herten. Zwalmen hebben we er eentje. En in Maasnieuw hebben we volgens mij ook nog een locatie waar we digitalisering doen.
Zo, hartelijk Nou, dank voor graag het gedaan. interessant Ja, gesprek. heel En heel fijn. veel succes met uw werk. Dankjewel, gaat goed komen. Oh, en Mag ik u mooie dit nog foto's. eventjes geven, want dat is onze nieuwe flyer. Nou, Dus, ik kan me voorstellen dat u en- daar trots op bent. Jazeker, ja. Hartelijk dank Goed zo. en succes met uw werk. Fijn, dankjewel hè. Tot ziens. Dag. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Brasserie en Adventure Golf Het Pakhuis. Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door Linsen Veiligheid.